bij het KPN WK Short Track. Erben Wennemars. Ja. Erben, wat vind jij zo leuk bij Short Track? Nou, dat het heel snel is, compact is, heel overzichtelijk is en extreem spectaculair. Want als ik nu kijk, we staan om te kijken naar Sjikki Knecht. En dan voel je gewoon de spanning in zo'n stadion. Wordt enorm opgepompt. En hij levert ook gewoon. Weet je hoe hij ook schaatst? Je ziet precies wat er gebeurt. Je weet precies wanneer iemand gewonnen heeft of wanneer niet. Ja, gewoon spectaculair. Oké, we gaan samen naar Sjikki kijken. Ja. Hij is heel relaxed hè, voor die tijd. Ja, nou, hij moet ook wel eventjes nu. 500 meter, dus dat is ook gewoon heel erg belangrijk. Oeh, vast ja, dat mag start. Dus nu Sjikki, dat mag niet. Ja. Wacht op het Sjikki, wat doe je nou? Kom Sjikki! Heel goed, safe. Ja, tweede plek nu. Tweede plek. Kom aan. Geen probleem. Wat een baas, hè? Hij doet het, hè? Vol ahoy, speciaal voor Sjikki, hij doet het. Al die mensen enthousiast, echt heel gaaf. Het is gewoon, je moet heel goed kunnen schaatsen, maar je moet mentaal ook heel sterk zijn, je moet tactisch zijn. Er is zoveel in deze sport en dat zie je allemaal, het komt allemaal zo mooi zichtbaar hier op het ijs. Heel gaaf.